Maar wat was er dan daarvoor? Daarvoor was er niks. Waar begon het dan mee? Dat is wel een mooi verhaal. Moet je horen. Heel lang geleden, zoveel jaren als geen mens kan tellen. Zoveel jaren als geen mens kan tellen, schiep God de hemel en de aarde. En de aarde was woest en leeg. En duisternis lag over de diepte. En God sprak: er moet licht zijn. En er was licht. En er was licht, want zo konden Pollock en Mimoen elkaar zien. Want ze konden geen seconde zonder elkaar, die twee. Van die Marokkaan. Vooral van zijn ogen. Je ogen kunnen zo zwart zijn dat het wel Afrika lijkt. En telkens als ik in ze kijk, zie ik je ver weg zijn. Dat is een gedicht. Ik dicht namelijk. Net als Piek. Mijn eigen fantastische dichtervader. Eigenlijk heet hij Gerrit. Dus in het begin schiep God hemel en aarde. En daar woonde een ingewikkelde pa. Een dichtermeisje met haar moeder en een jongen met Afrika-ogen. En ze waren hartstikke gelukkig. En God zag dat het goed was. En het was goed. Dat zegt hij wel vaak. Klopt. Ja, dat vind ik leuk. Of deze? Nee, dat zou ik niet doen. Wat moet ik dan aan? Die wordt zelf oplossen maar, hè. Ik ben het hier, die polleke. Dag, dier. Mijn oom is voor het eerst in Nederland. Hij zit in de tapijtenhandel en hij wil alles weten. In de sneeuw? Ja, maar... Ah, oké, nu zin, nu zin. Yeah.
alsjeblieft. Ergens. Heel polleke. Gaan ze eten met een zoete man? Hij vraagt of je broers en zussen. Ja. Maar dat is ingewikkeld. Waar wil ik in de nijzen een moeskiel? Akkoor, een zin gaat zien met zwaardes of bij zwaardes. Vertel hem eens hoe ingewikkeld ik ben. Karo, het scherk zit tussen de spitaar. O, bebes, vind je daar eens? Bebes, wat je woord daar is? Je scherk zit tussen de spitaar? Het is echt waar. Je mag niet met me dansen. Van wie niet? Gewoon niet. Echt zo, het ook, dat je zegt. Ik kan het zo meteen nog niet gelaten. Raza. Zoals wat het smelt in je dan. Zoals wat het gaat. Zo, het zo aan. Niet genadia. Ik stel eens een smerde in Mimo. Dat is behand. Ik de familie. Ik heb het niet meer. Raak het hak. Ik stel. Wat is het smerde in Mimo? Wacht. Rahout hier. Wacht. Rahout in Mimo. Arimo! Mimo! Hele tijd ook ja, manny. Hè? Fots moest niet bij een fot. Raag op olleke. Zit zo het day. Zit ik zo het day. Zit. Olleke nu tijd naar huis te gaan. Hier, wat moet je eens maar gaan. En zij dacht zo van de... Goed, lieve jongens en meisjes. Later word je wat. Kijk, zo ben ik bijvoorbeeld meester geworden. Maar je kan natuurlijk ook iets heel anders worden. Je kan bijvoorbeeld generaal worden. Ik noem maar iets belangrijks. Nou wil ik vandaag van jullie weten wat jullie willen worden. Borim. Ik wil generaal worden, meester. Oké. Oetman. Ik ook, generaal. Naida. Generaalmeester. Mimoen. Generaalmeester.
Volgens mij begrijpen jullie niet helemaal. Kijk, je kan ook iets anders kiezen. Dat mag. Polleke. Generaal. Dichtermeester. We hadden toch afgesproken dat iedereen hetzelfde wilde worden? Het was vergeten. Dag Polleke, ik ga niet meer met jou. Want het mag geloof ik helemaal niet van mijn cultuur. Want het mag geloof ik niet van mijn cultuur dat een vrouw dichter is. Dat mag vast niet, denk ik. En wie wilde nou een dichter zijn? Ja, we moeten wat voor over hebben, hè, Paul? Waarvoor? Voor de kunst. Ready? Hey, meneer, box number 3. Box number 3, oké? Okay? Hallo. Wat ben je? Wat ben je? Geloof me, Paul. Echt, het is altijd gedonder met mannen. Altijd. Soms kan ik mijn moeder wel slaan. Yeah. Number 1. Ja, die kun je nemen. Ja. De volgende dag schreef ik Mimoen. Rot jij maar op met je poekencultuur. Ga maar met zo'n meisje dat vast een stofdoek op de kop heeft. Lekker handig. Dat was stom van me. Ik weet nu dat je elkaar mag uitschelden voor rotte aardappel. De rest is racisme. Maar ik deed het per ongeluk. Omdat ik zo gek ben op die stomme Marokkaan. Verder weet ik niet. Goed, berg alles maar op. Ga maar zitten. We stoppen met het beroepenproject. Ik denk dat we meer behoefte hebben aan een antiracismeproject. Polleke. Wat? Heeft die kakkelak jou uitgemaakt voor racist? We zijn allemaal een beetje racist van binnen. Dat zei die, geloof ik. Ja, maar je had het toch alleen maar op het briefje geschreven omdat Mimoen het heeft uitgemaakt? Ja. Verdient die puistenkop wel? Aida, de tas. Kom, we gaan. Kom op. Mam, zo echt niet. Dus mijn Polk is een racist? Ik eis dat jullie dit belachelijke project onmiddellijk stopzet. Want mijn Polleke is geen racist. Is dat duidelijk? Ik denk het wel, mam. Is dat duidelijk, meester, vroeg ik. Ja, helemaal, mevrouw. Maar zegt u maar, Wouter. Tinus. Tinus? Ja, van Tina. Ik denk dat dat toen gebeurd is. Toen is de meester verliefd geworden op mijn moeder. Kan het nog erger? Ik wou dat ik dood was. Ach, Paul, het zal wel iets met het geloof zijn. Mimoen is moslim en jij bent niks. Hé. Maar waarom mag het dan niet? Wij mochten vroeger ook niet met elkaar, Paul. Ik was katholiek en je opa was protestant. Nou, dat mocht niet, hoor. En jullie deden het toch? Nou, eerst moest ik katholiek worden. En toen vonden ze het nog niks. Hey. Dag, Polleke. Doei, Tom. Ik wil nooit meer iets met jongens.
zijn allemaal Oena. Gaat er niet in je zaak. Neem maar niet zet. Hij zit er staan we gaan voorzien. Dwergpoedel. Ik weet het van je moeder en de meester. Wat weet je? Je was bij je opa en oma, hè? Wat weet je? Nou, meer dan jij. Dag meester. Hallo. Kan ik je even spreken? Alleen? Mam, dit kan niet. Samen met de meester. We zijn weer eens picknicken. Wat zullen de buren wel denken? Wat kunnen mij de buren nou schelen? Nou, maar mij wel. Alle kinderen zullen die uitschelden. Hij kan hier niet blijven. Hij moet nu weg. Waarvoor zullen de kinderen mij dan uitschelden? Je moeder is... Hey. Ik ben dat woord toch niet? Wij trekken ons van dat soort malle dingen toch helemaal niks aan? Ja? Ik geloof dat ik maar eens ga. Je gaat helemaal nergens naartoe, je blijft lekker hier. Wil je koffie? Dank u wel, meester. Ik snap nu veel beter wat de rivierdelta is. Dag, meester. Polleke. Your mother not happy. Not at all. Het is weer zover. Het is weer helemaal mis met Spiek. Wat? Hij heeft weer gedeeld. Echt maar, Polleke, die man is een hopeloos geval. Nul is geen verbinden. Nul? Je moet een nul draaien. Waar is hij? Wat heb je nou weer gedaan, stommerd? Nou, ik wilde gaan dichten. En daar wil ik een beetje muziek bij hebben. Dus toen heb ik hem op en gepakt. Je moet niet stelen, Spiek. Nee. Niet tegen opa en oma zeggen, hoor. Hoe is het met jou, Mimoen? Mijn lieve Polleke. Ik zou zo'n mooie prinses niet laten gaan, hoor. Lieve God, wij willen u nu vragen voor onze Gerrit te zorgen, want wij kunnen het niet meer. Amen. We moeten gewoon proberen door te leven. Gerrit heeft zijn leven en wij het onze. Eet smakelijk. Papa is dichter. Daar komt het door. Onzin. Jij bent een dichter. Jij maakt gedichten. Gerrit, die maakt alleen maar brokken. Marie. Jij bent 11 nu, hè? Het is uit met die droom. Je vader is geen dichter. En hij zal het ook nooit worden. Ik ben niks van mijn geloof.
Maar ik geloof dat papa een dichter is. Nee, Marie, nou even niks terugzeggen. Polleke kan net zo goed nadenken als wij. En misschien heeft ze wel gelijk. Hallo. Ik ben Wouter. Wouter? Ja, Wouter. De nieuwe vriend van Tina. Oh, daar heeft ze hem anders niks van verteld. Hey. Ze ligt achterin te slapen. Mam? Ik zit erop. Wie? Ik. Wouter, de meester. Heb je thuis geen wc? Hallo. Goedemorgen, Polleke. Oh, wat heerlijk. Heb je ook een croissantje, Pol? Nee, maar ze zijn echt heel heerlijk. Oh, wat zijn ze heerlijk, ja. Maak je je zorgen, Pol? Ja. Gek van dat gedoe voor jullie. Welk gedoe? Nou, je begrijpt best wat ze bedoelt. Daarom zit er ook maar één ding op. Zo snel mogelijk trouwen. Trouwen? Haha, wat zijn we leuk. Wat? Serieus of zo? Wat doe je? Lieve Tina, wil je met me trouwen? Ja. Een ridder van het schoolbord. Een prins van de aanwezigstok. Ik ga weg, zei Spiek. Naar Tibet. Ik moet nadenken. Ik kom terug met 1000 gedichten. Tibet. Weg. Soms valt het woord als een sneeuwvlok. Soms valt het als een steen. Zodat iedereen zegt, stil, daar valt een woord. Sta jij dan langs? Stil. Hier, de kaart van Spiek. Lees voor.
Lieve Polk, ik ben nu in Antwerpen. Ik dacht dat hij in Tibet zat. Lees hem maar door. Een kleine, maar belangrijke stap op weg naar het einde van de wereld. Zo. Doorgaan. Gisteren was ik bijna aan een gedicht begonnen. Dan kreeg ik een pijn in zijn hand. Haha, flauw. Kusjes, papa Spiek. Stond er lieve Polk of mijn lieve Polk? Lieve Polk. Antwerpen. Die wil helemaal naar Tibet. Hij is op weg naar Tibet. Hij zit al in Antwerpen. Zo, nu is het wel weer mooi geweest. Ga maar naar Wouter. Ik ga al, hoor. Hey, Paul. Hm? Wouter, hè? Die is toch best lief? Ja. Ja, maar hij is ook een beetje saai. Vind je niet? Een beetje een keurig mannetje. Moet je horen, man. Jij gaat met hem trouwen. Wil je nou dat ik zeg dat hij saai is? Zeg maar niks. Dat is ook altijd wat. Oh. Laat mijn jas. Wat veel te vol hier. Polleke, kom hier.